Gilles is 12 en gaat heel vaak mee op stap met zijn ouders. Hij wordt vandaag 3 minuten beroemd. Ik vind dat kledij een belangrijke rol heeft in hoe de mensen u bekijken. Tijdens de week ga ik bijvoorbeeld geen plastron aandoen, uiteraard wel een hemd. Het is eigenlijk zo dat ik in het weekend meer oudere mensen zie en die mensen vinden meestal deze kledij het mooiste. Ik ben nu op heel veel manieren, bijvoorbeeld door boeken te lezen van politiekers, mij aan het voorbereiden om later hopelijk ook een groot politicus te worden. Mijn vader is schepen en mijn moeder is provincieraadslid. En dat is er bij manier van spreken met de paplepel ingegoten. Hoe was het op scheepcollege van de week? Formidabel goed, gelijk altijd. We hebben gisteren een commissie gehad van het zwembad. De kinderen in mijn school zitten er ook al soms krachtig te vragen wanneer er een nieuw zwembad komt in Oudenaarde. Iedereen van harte welkom in naam van het stadsbestuur. Helba. Goed. Dag, goeiedag. Kijk, daar zijn. Hoi, Silvies. Kijk, daar vergeet ik nog altijd een koe dat mee te brengen. Helba. Ja, nou wel, hè. Ja, gewoon een keer een zoetje geven. Daar zoet je hem nog maar laten. Helba. En dan een keer een toetsen erbij. Ja. In het weekend ga ik met mijn ouders naar zoveel mogelijk evenementen mee. Je mocht wel een blauwe plastron gaan doen, hè, kamerot? In feite wel, maar de stenen lijken dat helder. Helba. Dag, goeiedag. Ik probeer bij de mensen te gaan waar mijn vader bij gaat. En zo probeer ik die gezichten te onthouden. Dag, goeiedag. Hoe is het? Goed, goed. Ah, dat duur ik hier. Helba. In het weekend is mijn weekend goed vol zet, laat ons zeggen. Deze avond moet ik trouwens nog naar een drietal eetfestijnen. Morgen ga ik naar het congres van Open VLD. Mijn doel is binnen de politiek om zoveel mogelijk mensen te helpen en de maatschappij er zoveel mogelijk positief te laten evolueren. En om hoe laat moesten wij daar zijn? Op een klein uurtje. De 5:30. De 5:30. Ja.